stand on the block and I think, shit, it could be nice. It could be. And I'm walking shamed out the door in the next 5 minutes. So, don't blame me, though, just blame the beer. Thank you! Just even a little translation to the chess. Nou, dit hebben jullie al wel begrepen. Nee. Ik heb er geen woord van verstaan. Ik ga er. Ik heb er wat gevonden van een hele oude vriend. I just tell you. A friend of mine died a couple of years ago, about 10 or 11 years. That friend was not a great artist of performer, but a nice guy, and we had lots of fun. So he wrote a few songs. I like them still. And all these years that he died, I've kept those songs in my library. And all those years, I think, yes, something, it's a shame that nothing is going to happen with it. But half of the Dutch people knows the song, what he was almost favorite. He played a lot of theaters, empty. You know, which, before he started the theater, what was empty. I just will tell you that Kati over there, it was her husband. So it could be. Yes, okay. Not a problem. The song, it's not really a song. It's just an act. And I tell you, I woke up 7 o'clock, I think, oh, Greg, he's a fisherman, and the song is about fishing. Yes, sir. It's called in the Dutch, heb je nog maaien, heb je nog worm, heb je nog beest. I'd love to hear from you. Heb je nog maaien, heb je nog worm, heb je nog teeg? Get rid of this little bamboo thing. Hey, you caught me! Sure. Okay. The song is really a fact. Also, Polonaise. Much better than Orlando. So if you want, you go in front. Heb je nog maaien? Heb je nog hormen? Heb je nog weg? Hit it, man! Als hij aan de gang krijgt. Heb je nog maaien, heb je nog wormen, heb je nog beek? Dan is er samen een hele zootje leeg. Dan halen we op en staan maar aan. Tot een doortje, doortje, doortje binnen gaan staan. Een man die ging uit vissen, maar dat was af te gaan. Hij stapte naar de winkel toe en vroeg toen heel spontaan. De vrouw met een knoop zegt, wat doen we daar nu aan? Heb je nog haaien, heb je nog armen, heb je nog beek? Dan wisten we samen een hele slootje leeg. Dan haal nou op en sla maar aan. Dan laat me nooitje, nooitje, nooitje willen gaan staan. Eerst dan zei die vrouw, ik heb een goed idee. Ik geef je om te vissen, een bus met worden mee. Hij sloeg de boeren aan de haai aan de plaatsen. Zo'n heintje in de polder met zijn hengel in de hand. Hij gaat weer! Heb je nog haaien, heb je nog hormen, heb je nog beek? Dan vissen we samen een hele slootje leeg. Zo haal maar op en sta maar aan. Dan laat me dommetje, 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 dommetje staan. Hij heeft een kruisje van woorden, die in de water lag. Opeens ging deze al door, hij wist niet van zijn zak. Hij sloeg snel aan en haalde op. We hielden de baai aan de haak van zeker 100 pond. Ja, heb je nog haaien, heb je nog wormen, heb je nog vee? Dan wisten we samen een hele slootje leeg. Haal maar op. Samen met de hele stad te leven. Hou maar op
Street.